In de wc. Met een man. Met een onbekende man. Ik zeg, ja, wie weet, Gerrit. Ja. En toen keek hij zo weg zo. Ja, nou, wie weet. Ja? Nee, dat zou ik niet doen, maar... Niet, dat zou niet jij hier, niet doen! Niet nee, poes is een netje. Ja, wat? Ik wil dat niet meer. Oh. Maar die dans is wel grappig, denk ik. Poes gaat de bloemetjes buiten zetten. Rakesh. Ja. Ja. Oh god, Marissa heeft er ook echt al dagenlang zin in. Ja, hè? Iedereen volgens mij. Ja. Alle meiden beugels. Ja, dat denk ik wel, ja. Hé, hey, wat denk je dat Gert zou doen als hij een... als er allemaal vrouwen kwamen met vrijgezellen? Had hij mij ook niet meer zien staan, toch? Nee, zeker niet. Jou? Nee. Nee. Ik denk dat hij zichzelf opnieuw aan je voorgesteld had. Ja, echt, hè? Ja, ja. Oké, okay, nee, maar dan weet ik, dan ga ik hem ook helemaal geen aandacht geven vandaag, want dat vind ik leuk. Ja. Ga ik hem even gedragen zoals hij doet. Ja, kan je doen. Ja. Ja, mocht ze wat eerder komen dan... Nee. DJ La Diva. Ja, poes. Ja. Spannend. Moet ik even de dans laten zien? Ja. Doe maar. Alleen Lex is er normaal gesproken. Deze oor. Ik weet... Oh, wat heb ik? Ik heb één rood oor. Kijk nou. Ja, en die andere. Oh. Eeuw. Wat zie je dan nou? Ja? Heb je bij de kachel gezeten met je andere oor of zo? Nee. Fuck. Nee. Oh, dan moet er echt foundation op mijn oor. Ja, maar... Eén rood oor. Heb ik dat ook? Nee. Nee. Ja, ik heb sowieso een hele gekke elf. Oh, dit is echt vreselijk. Nou. Nah. Oh. Wacht, welke is rood? Oh. Maar je hebt wel bij die kachel gezeten. Maar dat zou juist andersom moeten zijn. Ja, is ook helemaal warm. Oh, wel. Oh, dat komt door de kachel. Oh, kom, wat gênant. Een rood oor. Eén. Eentje. Oor.